Welcome, leuk mensen. This is the energy laten voor de derde week voor de Waterman Weegschaal en Tweeling. Oké, dus niet vergeten, tweeling, je bent in de derde huis. Oké, tweeling, this is your house, de derde house. Weegschaal, je bent in de zevende house. This is the house van de weegschaal en de Waterman, je bent in de 11 house. Oké. Dus, dames en heren, kijk wat komt naar jou naartoe. Oké, en eerst willen we kijken. Als we bekijken, we zien de energie van een weegschaal man. Nou, hoe weten wij? Dat is een weegschaal man. Deze man is in de huis van de ram. Dus weegschaal dat werkt in some sort of an override institution. Je komt nou achter dat een ram, een kreef, is nou zeer emotional over a situation. En jullie weegschaal nou recognize dat een ram person en de waarheid niet gesproken. Heel veel van jullie weegschaal krijg en recognize dat een Leo and a boodschap person and a Leo have created some sort of an illusion. Dus ik weet niet of dus Leo is getrouwd met een boodschap person of dus Leo, de moeder van dus Leo is een boodschap person, maar informatie is nou boven water gekomen. Some sort of informatie in een groot overheid institution is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzicht en recognize wat een boodschap en een ramvrouw heeft gedaan. Then we'll recognize the energy van some sort of informatie voor een Taurus stier. Mensen nou krijgen inzicht over de werking of een kreef en een stier. De leugens van een kreef en een stier is nou boven water gekomen. Dus misschien deze mensen zijn familieleden, coworkers, collega's, dat soort van ding. Waar heel veel van jullie krijgen inzicht over een oneerlijke situatie. Heel veel van jullie wordt succesvol overkomen een stier en wat een stier heeft gedaan in het verleden. En mensen krijgen inzicht en recognize hoe een leeuwman uit some sort of a new start krijgen dat een weegschaal en een scorpion kon een leeuwman uit geholpen. Moeilijkheid in de huis van de tweeling, je ging door heel veel moeilijkheid. En ik zie dat jullie tweeling komt tot rust, omdat jullie tweeling maken beslissing om some sort of informatie over een weegschaal uit te geven. In de huis van de weegschaal kunnen have issues met legalities of have issues met geen succes met een rechtszaak voor jullie weegschaal. Sommige van jullie weegschaal gaat door moeilijkheid concerning huwelijks rechtszaak, dat soort van situatie. Sommige van jullie weegschaal wil some sort of a new start, maar iets van het verleden komt even uit en komt terug. Als we bekijken de energie van de 11 house. Oké, de 11 house is de huis van de waterman. Waterman mensen, je bent op zoek naar geld dat is uit. Jullie waterman mensen nou werken om een onderzoek te doen om achter te komen hoeveel geld een weegschaal man in een corporation institution heeft aan een ram gegeven. Dus jullie waterman mensen zitten even te kijken en onderzoek te doen hoeveel geld was gestuurd naar een ram persoon. Als we bekijken de waterenergie mensen, heel veel van jullie hebben problemen met een scorpion in de familie. Een scorpion in de familie en hun familie is in heel veel problemen. Mensen nou hebben een soort van inzicht en krijgen inzicht dat een scorpion family heeft de waarheid niet gesproken. Dus heel veel komt uit over een scorpion en his family. En het is zoiets als voor heel veel van jullie, je bent connect met een scorpion. En mensen recognize dat een scorpion en hun family create een diefstal. Dus je ziet de energie van de theft, de family. En er is geen
geluk voor een Scorpion en zijn familie. Dus als je bent getrouwd in een relatie of een Scorpion family lid, heb iets gedaan. Some sort of a diefstal van een Scorpion en een Crave is nou even boven water gekomen. Mensen recognize dat deze mensen zijn niet familieleden. Mensen recognize dat de Scorpion hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus daar hebben jullie mee te maken met Scorpion, familielid en dat soort van dingen. Leugens en deceptiveness van de verleden is nou boven water gekomen. En voor tweeling, het is iets met een family dat jullie tweeling ga je ook naartoe draaien. Omdat jullie tweeling recognize dat een Crave en een Scorpion sprak de waarheid niet en creëerde een diefstal. Problematische situatie met huwelijken, rechtszaken, geen win. Voor weegschaal. Weegschaal is in heel veel problemen met de rechtszaak. Tweeling ook geen winnen met some sort of a rechtszaak. Nou, de energie van de magie heeft mee te maken met een undesirable spelletje. Iets van de verleden dat leugens was verteld. En nou, het heeft mee te maken met een Scorpion family. En een Scorpion family en heel veel geld. Iets over Scorpion family en geld. Hoe ze aan heel veel geld is aangekomen. Of hoe ze was betaald om iets te doen. Dus weet je, in de huis van de vis. Mensen krijgen, en zoiets als een vis nou komt achter dat de weegschaal en de waarheid niet gesproken. Oké. Dus dat komt uit. Dus deze week is een week waar iets van de verleden en whatever the issue, de situatie is van de verleden komt terug. En het heeft mee te maken geen win voor weegschaal mensen. Is zoiets als some sort of rechtszaak of iets mee te maken met de rechte ontregel. Geen groot win voor weegschaal. Nou, het is een moeilijke situatie wat gebeurt voor heel veel. Weegschaalman, nou kom achter dat Iran hebben zich verbruikt om heel veel geld te verdienen. Een weegschaalman is nou boven water en begint alles door te spitsen. Een huis van de tweede huis, het heeft mee te maken met de stier. Jullie Waterman mensen overkomen stier, succesvol overkomen stier en wat de stier heeft gedaan. Moeilijkheid in de huis van de tweeling, moeilijkheid met zus, siblings, zus of broer, some sort of a moeilijkheid. En jullie is op zoek naar innerlijke kracht. Jullie tweeling hebben issues met een Leo en een boodschatten. Dan wanneer we kijken naar family, de energie van de family, leven op dat een Scorpion family family lid of een diefstal gepleegd. Een Scorpion en een Crave hebben diefstal gepleegd. Als we bekijken de energie, dat heeft mee te maken met Leo mannen, maar weegschaal mannen, geen succes voor deze mannen, Leo mannen, maag mannen, weegschaal man, geen succes voor deze mannen. Moeilijkheid voor een Scorpion family, een Scorpion family gaat door veel moeilijkheden vanwege some sort of a ontrek diefstal dat was creëerd. Die mensen kunnen diefstal uit creëren. En nu mensen komen achter en hebben inzicht in wat is gebeurd. Voor sommigen van jullie boodschappenpersoon kunnen plotseling overlijden. Problematische situatie. De dood van de boodschappenvrouw. Sommigen van jullie kunnen horen de dood van de boodschappenvrouw en een ram. Of een eind is hier voor boodschappenvrouw en een ramvrouw. En het heeft mee te maken met de leugens en deceptiveness over heel veel geld. Mensen komen achter dat een boodschapper en een weeskaalvrouw had heel veel geld genomen aan de volste benodigdheid. Hier zie je de energie van de 10 van zwaarden waar vismensen komen achter
some sort of een oneerlijkheid of a boodschatten family and a scorpion family. Okay? Dus als deze mensen zijn connected met jullie, daar komt problematiek situatie waar mensen krijgen inzicht over a scorpion family en wat een scorpion family heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een huis dat een ram zegt dat is voor ze. Mensen recognize het is niet waar. Mensen gaan nou achterkomen dat een ram in iemand huis ingebroken en had data en informatie genomen. Omdat mensen gaan recognize dat een ram had data en informatie, post informatie dat deze ram moet nood hadden krijgen. En mensen gaan recognize dat een weegskalman, jullie weegskalman, had documentatie en informatie aan een ram en een kreef gegeven. Dat was niet van ze. En dat was een diefstal dat was gepleegd. En jullie weegskalman dat work in some sort of a huge international corporation wordt gepakt voor dit. Wat weeskalman die is getrouwd met een boodschatter of een boodschattervrouw is je vrouw of je moeder of je zus. Daar is some sort of a eind voor deze boodschattervrouw. Omdat mens is nou achtergekomen. Ik zie voor sommigen van jullie dat een boodschattervrouw is ontslagen. Een boodschatter en een ramvrouw. Is ontslagen op de workfloor. Daar heeft iets mee te maken met geld. En dat mens had niet de waarheid over geld gesproken. En dat heeft een effect op een boodschattervrouw en een ramvrouw. Dus voor iedereen is het anders, oké? Ik ken dat jullie mensen zijn getrouwd met deze boodschatter en deze ramvrouw. En als je recognize, deze mensen komen in huge problemen. En het heeft mee te maken met geld. Oké. Dus daar is heel veel informatie dat komt uit over een boodschattervrouw en een ramvrouw. En deze boodschattervrouw en ramvrouw kunnen best wel uit collaboreren en hadden heel veel geld verdiend. En ik weet niet wie zijn de mensen, omdat je ziet, het is echt een boodschatter en een ram. Oké, dus is het moeder, dochter, is het vrienden, kennis, is het coworkers, maar mensen gaan nou een inzicht dat deze mensen hadden iets niet goed gedaan. Oké? En ze is gepakt. De eind voor een boodschattervrouw. Mensen recognize the connection van een leeuwman en een boodschattervrouw. Mensen recognize the connection van een leeuwman en een ramvrouw. Heel veel van u, en dit is een situatie voor weegschaal mannen that work in some sort of a huge corporation. Je komt nou achter dat een ram, man, vrouw, kind was niet goed bezig. En nou jullie weegschaal recognize dat je hebt je leven of je career is nou on the line vanwege dat je helpt een ram person iets te doen dat was niet door de bocht, maar nou het komt uit en jullie zijn zoiets als Jezus. Ik ken alles nou verloren door deze persoon, omdat deze persoon heeft is zoiets als deze persoon heeft iets jou gebracht in some sort of a situatie dat is niet gebaseerd op de feiten en de waarheid. En jullie weten man, whether je bent in de legalities of de rechten of zo, gaat echt nou recognize dat een ram was niet goed bezig, oké?
Dus dat is het. Dus, dames en heren, het is een week. Het is zoiets als september is over genezen. September is over dingen komt uit. Mensen houden heel veel dingen achter. En daar is some sort of a diefstal, omdat nou mensen recognize dat een boodschatter en een ram help een tweeling and create some sort of a fraud. Omdat daar is een diefstal en die recognize dat een tweeling samen met een ram en een boodschatter have een diefstal gepleegd. Whoever, this can familielid, zus of broer, je krijgt het om te horen. Geen succes voor een weegschaal family of een scorpion family. Een weegschaal en een scorpion family is in heel veel problemen. Weegschaal that is have a scorpion family lid of is connected with a scorpion family. You can't now recognize that this is a scorpion family and a diefstal gepleegd. Okay? Dus jullie weegschaal is nou verrast om achter te komen wat is gebeurd. Okay? Dan some sort of a onverwacht informatie komt uit. En het zo says een vis gaat jullie vertellen. Of een vis komt achter iets. Dat is niet boven water. Dus deze vis nou krijgt heel veel informatie over iets dat was niet boven water. Er is geen geluk voor een vispersoon. And this kind of visperson that is connected. So it says, jullie weegschaal manipuleer een situatie. Gebruik een vis. En mensen recognize that, ja, deze visperson is niet van op de hoogte. Wie, wat is gebeurd. En een visperson gaat nou recognize dat jullie weegschaal en de waarheid niet gesproken. Dus ik weet niet precies wat is daar gebeurd en wat is daar gespeeld. Oké? Dus er is heel veel dingen dat was onder de tapijt dat gaat boven komen. En deze dingen is in de energy van de 12th house. En de 12th house is de house van karma. Oké? En de major issues wat jullie krijgen is de 6th house en de 7th house. En this is over some sort of a long rucksack of some sort of a long rucksack that was on the gang. Ontrek, dingen dat is gebeurd, moeilijkheid, especially for family, dat heeft boodschatten en scorpion mensen. Daar is gewoon een soort of a chaos rond deze mensen en deze family. Dus let op. Omdat jullie komen daarachter. Okay? Dus als jullie recognize the energy van de house, the end for a weegschaal man in a corporation institution of voor een leeuwman, voor een boodschappenvrouw. Dus sommige van jullie komen achter dat een eind voor een boodschappenvrouw, een leeuwman en een weegschaalman in een corporation institution, omdat ze komen achter iets. A Scorpion family have gelegen en bedrieger. Mensen recognize dat een Scorpion en zijn familie sprak de waarheid niet. En doordat mensen krijgen inzicht, omdat als je recognize dat er is geen geluk voor een weegschaal, omdat de vis nou recognize dat de weegschaal sprak de waarheid niet. Namaste, tot de volgende keer.